Wie is de echte Tarzan? Johnny Weissmuller. Kent je nog een Tarzan? Daar hebben veel klootzakken die dan spieren aan de Tarzan gespeeld. Maar Johnny Weissmuller, ik denk dat hij al Tarzan van voor de oorlog, die was Olympisch kampioen zwemmen. Ja, ja, ja. En dan speelde die Tarzan. Ik heb al die films gezien in de Matinée Enfantine voor 5 francs in de Cinema Century. Hè. Maar dan werd hem een beetje papperig met de jaren. En dan hebben ze er Jungle Jim van gemaakt. Dan was hem gekleed. Dan was het een avonturier. Zo'n beetje gelijk. Indiana Jones. Indiana Jones. Dat is gebaseerd op Jungle Jim. In het Frans was dat Jim la Jungle. Dat speelde zich ook af in Bamboulaland. Bamboulaland. Bij de Bamboulas, hè. Ja, oké. Okay. Hoe wil je dat nu noemen? Afrika. Afrika ligt in Amerika. Afrika ligt in Amerika, maar dat moet ook een dansje doen, hè. Maar wie is nu de echte James Bond? De echte James Bond is Sean Connery. Roger Moore. Ah, nee. Nee, Roger Moore, dat is de Saint. Die is veel te flegmatisch. Piers Brosnan. Ja, Piers Brosnan. Ik heb daarvan geen James Bond gezien. Die had toch ook donkerder haar, hè. Roger Moore, dat was een blonde. Die had een nazi kunnen spelen. Wat vind je dan van de huidige James Bond? Daniel... Ik ben het al opzoeken. Dat is nep-Bond. Dat is geen echt Bond, dat is nep-Bond. Vroeger, als er James Bond uitkwam, en Sean Connery, dat het was een heel evenement. Dr. No, Goldfinger. De titelsong, dat werd ook tophit nummer 1. Goldfinger is the man with the golden penis. Dat was dat leuke, hè. Wat zou je ervan vinden, moest James Bond zwart zijn? Of een vrouw? Of een zwarte vrouw? Een zwarte transgender. Zou je nog gaan kijken? Nee, en ook niet ruiken. Dat gaat niet, wacht. Het is contact tracing. Ja, ik ben in contact geweest met Van Rans. En de Blok. Van Gucht, Van Rans en de Blok. Met die drie ben ik in contact geweest. Zeer enig contact. Ja, die zijn zeker besmet, want ze waren aan het toesten. Maar ja, ik zeg het u, gevraag het mij. Ik ben eerlijk. Wat is de beste James Bond film? Dr. No of From Russia with Love. Maar eigenlijk, de beste James Bond film was met een Engelse komiek die in Dr. Strangelove speelde alleen. Pieter Sellers. Ja, Pieter Sellers die heeft ook een James Bond gemaakt. Hè? Dat was wel een beetje meer om te lachen. Hè? Jean Dujardin is de beste James Bond. Ja, als hem zijn mond niet open doet. Die heeft het ook in zijn kop gekregen sinds dat hem een Oscar gekregen heeft. Hè? Ongetwijfeld. Dat is het. Hè? Dank u wel voor de les. De volgende keer leren we uw software pirateren. Wat is dat om op te eten?